Goejoen en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En uw gast is van uw wethouder en vooral listloeker Jouke Spoelstra. Hij is van het CDA in Acht-Karspelen. Zowat 3000 mensen in Acht-Karspelen stemden vorig jaar bij de Tweede Kamerverkiezings op de PVV. Wilde zijn partij waard er maar de tweede in die gemeente. Lieke goed is het CDA in Acht-Karspelen duidelijk. Zij zal net maar de PVV in een college stappen. Jouke Spoelstra, welkom in het Politbureau. Ja. 28 jaar, jongste wethouder van Friesland. En dan al zeggen dit soort krachtige taal. Hier de PVV net een enorme goede coalitiepartner West. Nee, dat denk ik net. Ik denk dat we als CDA en PVV krijgen wat oorstinken en ik inderdaad wat oren naar groen beginselen na. Dus het lijkt me inderdaad geen goed idee om elke in een coalitie te stappen. Maar het verkiezingsprogramma van de PVV in Acht-Karspelen al lezen? Nee, er is nog geen verkiezingsprogramma, dus we hebben nog niks lezen kent. Maar hoe kan je dan uitsluiten al? Nou, wie heb ik jongen van hoe gaat het landelijk? Wat voor programma's zit ik? Nou, zo ik weet, er is één lid van de PVV en dat is Wilders. Dus het lijkt me net dat de PVV in Acht-Karspelen een hele oren toon onslaat als het landelijk gebeuren zal. Tenminste, ik zou ze net niet een hele oren toon ontslaan. Nee, maar het was zo, want als je zorgt naar bijvoorbeeld de PVV in provinciale steden. Die het nooit door de islam of hoe dat soort zaken. Werd landelijk de PVV natuurlijk wel een belangrijk punt van maken. Nou, ik investeer wil het natuurlijk wel eens neemt. Maar het gaat me vooral om de manier waarop de PVV zich ik uitert. En ik landelijk profileert en ik denk ik gemeentelijk profileerde zal. Dat het vooral eigenlijk een groep wij zetten wordt. Dat ik landelijk zijn wordt, geen immigranten, gerezen tegen, geen asielzoekers erbij. En ik vind als gemeente, in ieder geval als CDA Karspelen, dat we daar wel voor hier stem hadden. Ja, dus ik denk. Ja. Hij heeft wel eens maar de PVV-list ook Harry Graansma in een gemeente praten. Nee, we hebben hier nog geen debatten en niks aan. Maar is dat dan het nu? Hier net eerst gewoon zeggen van waar stier je al voor en pas dan zeggen van we doen het als CDA net. Nee, dat denk ik me niet. Want op het moment dat de PVV zich heel erg profileren zo en al onjouwt, dat de PVV nog onjouwt van jongens, wie ben voor opvang van vluchtelingen en wie doen zo graag, dan kan je er niet denken. Maar dat lijkt me absoluut net het geval dat ze dat ik dwang gaan. Nee, maar je zet op die manier natuurlijk wel een groot aantal PVV-stemmers moeten spelen. We hebben de laatste verkiezingen voor de Tweede Kamer hier de PVV 3000 stemmers in Acht-Karspelen. Ja. Die doen er net meer mee. Ja, die er zeker wel maar. En dat zeg ik, als toen een wethouder bent op dit moment overheerslid. Op het moment dat je daar exist, bent je daar voor de hele bevolking van Acht-Karspelen. En als je dan jong bent, oud bent, man, vrouw, donker of wit bent, iedereen is dan gelijk voor die. Dus ik zeg, nou 3000 stemmen op een nijpakt in de gemeentelijke verkiezingen. Het zo 4 of 6 zitten budget te kennen. Dan is het toch raar dat Joost Sisse als CDA van die meesten, die representanten van haar, die komen net in het college. Nee, dat vind ik absoluut niet. Want ik vind en dat zo ben ik de politiek ik instapt, dat er ik wijze worst voor iedereen. En dat is toen net groepen voortzetten mast. Maar je bent er dus net voor die PVV-stemmers? Ja, nee, zeker ben ik voor de PVV-stemmers. Correct zoals ik nooit ben op het moment dat er gewoon van de PvdA bij me komen stemmers of CDA-stemmers, daar wil ik voor wijzen. En dat geldt ik voor immigranten, dat geldt ik voor mensen die van autochtoon zijn, uit Acht-Karspelen. Ik wilde voor je wijzen. En op het moment dat het op Varhan of Zeist, dus op het moment dat ik zo PVV-kiezers of stemmers, die help ik net, of die verzoeken honoreer ik net. Dan ben ik op dezelfde manier bezig en dan zet ik groepen voort. Maar dat willen we dus absoluut net. PVV docht hij naar Karspelen als enigste in Friesland mooi. Daar is dus blijkbaar wortelsketten van die partij. Ja. Als je het dan bij jezelf hoort, het CDA, wat hij hem fout die dat je hem die meesten dus net meer verzind worden kennen die nou PVV stemmen. Ja, nou ik vind zeker dat toen die als gevestigde partij kwetsbaar opstellen maakt. En ik denk dat het in het verleden te volle west is van het wie je gewoon CDA-stemmers stemmen CDA. Het zie je erin, hetzelfde geldt voor de PvdA, voor de ChristenUnie. En wat ik wel vind, we zitten in Acht-Karspelen is een vrij lietse gemeente. En ik ben de politiek ik instap om juist de afstand tussen de politiek en de meesten wat te verliezen. Want ik vond het heel apart. Boetenpost lijkt misschien 2 kilometer of 3 kilometer bij Droegenham bij. Maar als er in Droegenham zijn met mijn geboorteplek, ja, daar in Boetenpost besluiten ze dingen dat jouw land dat een heel grote afstand is. En ik vind dat daar als CDA ik in het verleden sterk vallen hast. Toen moest volle meer die Jan onder de meesten. En ik onja van waar Bibbefa wat leeft er op straat en dat vertalen. Of tussen de burger en het bestuur, die wil je liefst maar zien. Ja, en dat is ik zo'n niet door, hè, want elke partij die roept dat vaak. PVV misschien ik wel. PV, ja, ongetwijfeld, alle partijen zullen het roepen. Maar ik denk als het bij jezelf hast en ik als CDA, dat er in het verleden te weinig dingen hast. En dat er te weinig onder de meesten geweest. Buma, je leider, landelijk, zei het van, laat de afdelingen het al zelf weer zieken. Dus zal ik afdelingen wijzen die het wel maar de PVV misschien geen werkje willen. Nou. Hier net beter was het mooi om te wachten wat er dan aast nu de verkiezings komt en wat de programma's binnen. Om dan pas te zeggen, we doen het net. Nou, als je zegt politiek handig praten, zo je inderdaad zeggen, maar we houden alles hier en het is onwaarschijnlijk dat we samen gaan of orentermen broeken. Net politiek handig dus.
Nee, ik ben in die zin net politiek handig. Ik ben liever duidelijk. Ik vind dat bij democratie is van transparant wijze westjes toe de va. En op dit moment nemen we als CDA heel duidelijk stelling. Meestal weten van tevoren ik. Dus voor het ze naar de stembus gaan, hoe we erin staan. En ik vind dat erbij is. Ja. Als je zegt, ik wil de kloof tussen de burger en het bestuur en de politiek liedser maakt je juist net grutter tot het zeggen van wij doen maar die partij, in dit geval de PVV, geen zaken? Nee, denk ik niet. Want ik zal er geen mensen oors op ons zijn op het moment dat ik PVV stemmen, of als het CDA stemmen of PvdA stemmen. Iedereen is in die zin gewoon gelijk van mij. En op het moment dat mensen ik echt tot zuren ben van de PVV, dat is voor u de beste keuze. Vinden wie dat, dan moet ze dat ik vooral dwan. En dat betekent wel dat ze hun er in verdiepen gaan. Dus dat vind ik prima. Maar hoe kan de PVV dan zo grut wezen naar Kaspelen? Wel looit dat dan? Want in de rest van Friesland is dat net zo. Nee, nou, de score is op zich ik redelijk. Alleen vanuit de historisch just ik dat we naar Karspelen aan de onderkant ik zit qua inkomens. Ik kan me vaststellen dat er een protte onvrede is en dat het een soort van proteststem is op de PVV. Maar nogmaals, ik wil er geen sticker op plakken dat het om die meesten leidt. Want ik vind als gevestigde politiek, maar toen die zelf heel duidelijk in het spiegel zijn. En daar ik meer rondwan en er gewoon wijzen. Ja, dat is landelijk, maar gemeentelijk nou. Ik gemeentelijk, Als je de oude jaren zag in Achterkaspelen, die hebben natuurlijk een scalehand dat er heel wijde periode gemeentebelangen en FNP uit het college rekken. Ja. Jim binnen van waarom kwam en uiteindelijk ik de ChristenUnie, maar de Partij van de Arbeid. Hij heeft me net een soortje van maken dat mensen geen vertrouwen meer hebben. Erin Achterkaspelen. Ik bedoel, als er daar dan of jouw is, dat is geen reclame van de politiek en van mensen om vertrouwen bij waarom te krijgen. En daar werkt een partij als de PVV natuurlijk. Wie niet in Silent. Ja, dat zou best kennen dat hij daar ik van profiteert. Nee, diezelfde twee dingen. Nee, in die zin net. Ja, ik ga makkelijk praten. Ik zit er sinds 4 jaar zit ik erin. Eerst in de Ries. Ja, je partij is natuurlijk een gevestigde partij. De grootste partij van Achterkaspelen. Je bent zelf een mandelen gewoon, ik maar zeggen, dat de PVV zijn aanhang krijgt. Ja, nou, de FNP is op dit moment de grootste partij in Achterkaspelen. Maar nogmaals, ik vind dat door CDA volle meer de afstand verliet maast. En op dit moment, daar aan een periode, vind ik dat we dat wel heel goed doen. Ik goed actief op social media. Want ik vind dat de gevestigde politiek nogal wat lisser lid. Dat is nog heel een soort, hè? Ja, ik vind dat heel belangrijk om te leren van hoe werkt het politiek nou? Van zijn week op vakantie. 90% van de mensen die vertelt van ik ben wethouder, weten net precies wat erin had. En dan denk ik, jongens, dat is wel hartstikke belangrijk. Want als je voor je eigen omgeving, die eigen gemeente in het bestuur zit. Dat denk ik net dat iedereen meer kent. Nee. Dus er leidt nog een wereld te dwan. Er leidt zeker nog een wereld te dwan. En zeker om je eigen leeftijdsgenoten. Je bent 28. Ik denk dat er net een heel soort jeugd is die geïnteresseerd is in de politiek. Nee. Nou, ik vind het wel leuk om te merken. Sinds een jaar hier ben ik wat ontvloggen. En ik wekelijks zo uitlezen, wat doe nou als wethouder? En ik vind hem wel dat een heel paar mensen dat ik leuk vind. Ik zeg van, nou snappen we eindelijk hoe dat werkt. Mm-hmm. En het voordeel daarvan is dat het heel leegdrempelig is. Dus normaal is het zo, nou, zien we dat een verzoek via het secretariaat, dus stuurt de mail. En ook is de verzoeken via Twitter, via Facebook, via WhatsApp soms. En dat vind ik hartstikke leuk. En op die manier, je hebt politiek te wijzen. Nou, verliezers die geloof ik. En daar ben ik maar aan de gang. En dat wie ik mijn doel toen ik de politiek instapte. Het is nou natuurlijk al wat waar we het grootste, hè? Ja. FNP of JIM, CDA, of zelfs de PVV. Dat zullen 3 kandidaten wezen. Ja, nou, ik denk net dat de PVV de grootste worden zal. Ik denk dat het gaat tussen het CDA en de FNP. En dat is van oudsher ik al ambitie de twee blokken die er binnen. Als het wordt, dan heersen de wraakgevoelens. Ja, dat weet ik niet. Er wordt van de boetekant vaak heel wat zijn Karspelen, rotzooi, chaos. Het zijn hetzelfde, ik daar een beetje. Hè? Wie geen mooi diploma wat je hem kregen hebt als politiek. Nee, dat weet het zeker net. Alleen ik vind wel, en dat is net alleen nog onder coalitie. Hè, ik kan wel zeggen van sinds wie te zetten is het al heel rustig. Maar de oppositie, de laatste 2 jaar, vind ik dat het heel gemoedelijk gaat. En dat het ik visitatie wat wijzer maakt. We zullen zien hoe het in maart gaat. Ik ben benieuwd. Laten we even zien hoe het cartoonist Gerko van Beek zorgt naar Jouke Spoelstra en de PVV. Ik liest hem in. Dus ik kom bovenberg. Ja, bovenberg, ja, zeker. Jouke Spoelstra, bedankt voor je komst naar het politbureau. En ik als jongste wethouder van Friesland willen we vanzelf jou beschikbaar voor iets blowen. Ja, zeker. Graag hier. En bedankt. En dan zijn we deze aflevering van het politbureau. Dit is Nijwiekeman die vanzelfs weer hetzelfde stuurde. Bedankt voor het zien. Nog een mooie jongen.